Dia 25, nan dos abay junto pa control. Na sinti nang hopi bom de por asya saki junto. Unta qualquer coisa, control assim na kita. Nang ameldo na mes, na ibali. Goedemorgen. Goedemorgen. Heeft u de brief bij u? Ja, alstublieft. Dank u wel. Gaat u maar zitten hoor. Is dit uw eerste keer? Ja, inderdaad. Heel goed dat jullie samen zijn gekomen. Mevrouw Gomez. Oh, ik ben aan de beurt. Succes, hè? Ja, bedankt. Komt u maar, mevrouw. U kunt zich hier uitkleden. Alleen de bovenkleding graag. Ik roep u zo. Bent u zo ver? Komt u hier maar staan. Ik doe even film in het toestel. We maken eerst een horizontale foto van de borsten. Legt uw rechterborst maar op deze plaat. Leg uw arm hier maar overheen. Zo. Kunt u nog ietsje verder draaien? Ja, zo. Nu breng ik beide platen naar elkaar toe. Nog ietsje verder. Het duurt maar even hoor. Adem vasthouden. Zo, dat is 1. Nu voelt u de platen weer losgaan. De pijn is nu weg. Voelt u wel? Ja, inderdaad. Nu nog even de andere kant. Total de 4 fotos a bordo saca. 2 horizontal, plat, y 2 vertical, recht. Paisaki, intere aparato a bordo de dry. E senhora na centro ayuda nang hopi bom pasi panahanya e posición correcto. Algún momento sí ha sido lo, pero en realidad ela pasa hopi lie. E senhora a pide Anouk pa guarda un rato para mira si portret nang asali bom. Mevrouw Gomez, u kunt zich weer aankleden hoor. De foto's zijn gelukt. De dokter gaat ze bekijken. Bent u hier voor het eerst? Ja, ik ben voor de eerste keer hier. U krijgt binnen 2 weken bericht. In de brief staat alleen of er wel of geen afwijkingen zijn gevonden. Meer niet. Uw huisarts hoort het alleen wanneer er wel een verandering te zien is. Als dat zo is, dan hoort u dat vanzelf. In het ziekenhuis kan dan bekeken worden wat er aan de hand is. Het hoeft geen borstkanker te zijn. Het kan ook iets anders zijn. Ik begrijp het. Dank u wel hoor. Zo, dat zit er weer op. Ja, fijn. Laten we gaan. Nog even vragen. Mevrouw, wanneer krijgen wij bericht? Binnen 2 weken, mevrouw. Goed, dank u wel. Dag. Dag. Na caminda, de casa, Anouk e sua vizinha a compra algo de comer doce pa junto com um coffee. Na combini com outro, quando lo abre in een envelop com o resultado na junto ora na recebi essa aqui. Zo, en hoe vond je het? Ja, nou niet leuk of zo, maar ja, het is wel goed. Ja, je moet maar denken, ze doen het niet voor niks, hè? En meestal ben je echt op tijd als er iets wordt gevonden. Zullen we iets lekkers halen? Lijkt me een goed plan.